Wij gaan het doen, hè? Dachten wij. Via de scheepsomroep deelde hun commandant hen mee dat ze rechtstreeks naar Indië gingen. Dat was hard nodig, zei hij, want daar werden Nederlandse vrouwen en kinderen vermoord die nog altijd in gevangenkampen zaten. Ja, op een gegeven moment realiseer je wat voor een impact Indië eigenlijk op me heeft gemaakt. En toen we daarna dus ook nog de brieven terugvonden tussen hem en zijn familie en alle verhalen loskwamen. Ja, toen dacht ik, daar moet ik wat mee doen. Ik kan nu maar weinig schrijven omdat ik mijn wapens en uitrusting weer in orde moet maken. Ik eindig met de allerbeste groeten voor vader, moeder, Jan, Jan, Rina, Corrie, Gerda, Yvonne en Opel. Hou je taai en wacht op me. Je zoon en broer. Harry. Vreemd genoeg had hij er in Nederland nooit bij stilgestaan dat hij om het leven kon komen. Dat hij kwetsbaar was als alle anderen, ook al voelde hij zich nog zo sterk. In Nederland was hij ervan overtuigd geweest te gaan vechten tegen Duitsland, tegen Japan misschien. Hij zou vechten vanuit het vuur van rechtvaardigheid dat in de jaren van de bezetting steeds verder in hem was gaan branden en dat hem zou gaan beschermen. En nu vocht hij tegen Indonesiërs. Het verwarde hem. Het gevoel bekroop hem dat het niet zijn strijd was.